in the villa of all men stands a solitary candle. Vrijdag kwam zijn nieuwe album nog uit. Niemand stond er dan ook maar enigszins bij stil dat het daarna zo snel zou gaan. Een ongrijpbaar fenomeen. Ik schakel me gelijk met mensen als Elvis Presley, Michael Jackson, Freddie Mercury. Je moet echt in die categorie denken. Bowie was misschien wel de grootste vernieuwer van zijn tijd. Voor Jean-Paul Heck was Bowie het meest bijzondere mens die ooit interviewde. Hij was heel onvoorspelbaar. Hij sprak weinig met de media en was vaak lastig, een lastige man. En een man die geen prietpraat gebruikte, die gelijk naar de kern ging bij een vraag. En ja, hij is wel bespraakt, hij is belezen, echt een intellectueel. Gilly is een groot liefhebber van Bowie's muziek en zag zijn dood ook niet aankomen. Het was een schok vanochtend. Ik kwam 7:30 in bed of zo en bij ons staat over de radio aan, de keuken, in de badkamer. Mijn vriendin komt uit de badkamer en zegt van, David Bowie dood. Zeg, David Bowie dood, dat kan niet. Afgelopen vrijdag, op zijn 69e verjaardag, verscheen zijn nieuwste cd, Black Star. Een afscheidscadeau voor al zijn muziekliefhebbers. Hij kreeg al heel veel aandacht. Ja, nu dit er bovenop, ja, dat gaat een hele run worden, weet ik wel zeker.